Ja. Je moet dan om 6:15 aan het ontbijt, want we trekken om 6:15 al naar IJsselt en Hattel. Oh, ze zijn maar blijven komen. Ik denk dat het nu anders is. Na ons heerlijke ontbijt begonnen we met een 4 uur durende rit naar IJsselt en Hattel. Oké, we maken even een tussenstop. We hebben water gekocht. Ik heb de hele tijd geslapen in de bus, dus zien we nog niet uit, maar we zien hem. We zijn nu al in het Atlas gekomen. We waren goed op weg totdat onze bus plots moest stoppen. We moeten even stoppen. Aankomen, want we moeten stoppen, want er is gewoon een lawine van steen op de weg. Maar eventjes later gebeurde dit. Oh. En het ging verder en verder. Heel groot stuk gevallen en nu hebben ze een beetje het lef om de grond op te ruimen. Kijk, maar dat moet nog een heel groot stuk vallen, dus ik ga niet mee doen. Na een paar minuten stenen weghalen was één kant van de weg vrijgemaakt en konden de auto's weer rijden. Wij moesten achter de vangrail langs de rotsen wandelen en werden daarna weer opgehaald door onze chauffeur. We hebben zoveel geluk gehad, als we hier op het verkeerde moment waren, konden we het niet meer navertellen. Hey, we zijn in Aipenhaboe aangekomen. Wie had dat gedacht met die berg in het storm? De stad staat bekend als Hollywood's favoriete filmlocatie. Onder andere The Mummy, Gladiator, Prince of Persia en nog veel meer werden hier opgenomen. We liepen naar het stadje over de rivier die nu droog stond. Er staat dus echt ook nog een stadje en dan worden hier nog steeds 5 gezien. Hè? Ja, ken je het ook heel lekker. Wat? Ruikt hij ook heel lekker. Good day. Yeah. De mensen in dit stadje zijn heel trots op het feit dat hier heel veel films werden opgenomen. Het was onze dag niet, want het weer sloeg helemaal om. We mogen met die vrouw doen als het onweer komt. Niet een berg te klimmen. Gelukkig was er een goed restaurant waar we konden schuilen voor de regen. Oh ja, maar wel echt weer. We zijn vervloekt. We zijn echt vervloekt, hè? Wacht, wat? En dan gaan we erop proosten. Na onze lunch gingen we door naar de volgende stop, Warzazat. Deze stad heeft ook een filmindustrie en meerdere filmstudio's en een filmmuseum. De stad zelf werd in James Bond en The Living Daylights gebruikt. Na de thee waren we klaar om de filmstudio te bezoeken, maar... Het is altijd als je een tour boekt dat je ergens aan vastzit. En waar zitten we nu? In een tapijt. En willen we een tapijt? Nee. De gids vertelde ons dat in dit oude deel van de stad de mensen geen stromend water hebben. Ze wassen zich in de hammam of moskee en halen water bij de pomp hier op het plein.
Ondanks de vertraging door de steen op de weg konden we toch nog snel een bezoekje brengen aan het filmmuseum. Je zou moeten weten van welke film het is. Hè? Jammer genoeg waren er geen bordjes die vertellen waar je naar aan het kijken bent. Ze hebben zelfs een gevangenis. Zo van die Bijbelfilms precies. We gingen naar Warmstad zat voor de filmstudio's en zo. Maar we hebben de meest low-budget filmstudio uitgekozen die er bestaat. Ja, de enige dat we kunnen filmen. Draai eens om, kijk hoe die faro eruit ziet. De entree is 80 dirham, ongeveer 8 euro. Na Warmstad zat reden we weer terug naar Marrakesh. Door de hevige regenval was dat niet zo makkelijk. Kijk, daar zie je het. Daar zie je het nog. We gaan pissen daar ergens. Ja, heel erg is dat. Dat was zo. De pitstop. De pitstop. Niet de pitstop, maar de pitstop. Ja, leuk detail. Hè? Oké, we zijn toch nog op het Gemma of Nachtplein gekomen, maar er is nog volop actie. Hoe duur is het? Het is 10:30. We moeten nog. En we moeten nog eten. Oké, we gaan op zoek naar een restaurant. God, ik was in één keer kwijt. Ik dacht, die is gekidnapt. Wat een mooie man. Nou, eerst de restaurant valt al af, want we hebben geen kerst. Je hebt dus heel veel panorama-terrassen over het Gemma Elf Naamplein. En daar zitten we nu. Kijk eens wat het uitziet, jongens. Oké, je moet altijd iets misgaan. We hebben net 2 McSkrills besteld en ik heb al 5 minuten die van mij op tafel. Oké, mijn bord is leeg en Tommy's bord. Maar is jouw koud en honger. Oké, Tommy heeft eindelijk zijn eten gehad. Gezellig. Nou, eet smakelijk. We zijn weer op pad over het plein. Ja, het zal niet verschillen. En wij lopen gewoon nog lekker op de markt. Vergeet niet te liken en te subscriben. Doei!